De Aanhoogse Berg. Ik ben Johan. Het is nog vroeg. Wat zeg je? We beginnen al met de armstukjes. Even insmeren nog. En dan pakken we zo. Klaar voor. Drukte bij de start. Heb je er zin in, Chris? We zijn er klaar voor. Ach, man. Let's go! Wat een feestje. Geniet ervan. Degene in dat blauwe pakje ervoor, dat is Klaas Scheepvaart. In de vroege vlucht. Maar ik zet zo meteen Chris en Fokker op de rijdenkast. Daar komen we vandaan. Zo, ik ben weer 2 kilo lichter. Dat was de officiële plastop. Van eten en dan de berg in. Op het menu. Ombrilpas. Hey jongen. Zo te zien moeten we van het weer genieten hier achter ons. Want daar ziet het er niet heel goed uit. Heel goed. Zo, ingepakt, handschoenen aan, klaar voor de afdaling. Ergens midden op de afdaling, fris. Maar kijk, dit is zee. Mooi weer. Haha. De afdaling zit erop. Koude tenen. Koude benen. Maar het is hier wel al een stuk warmer. Moet je kijken wat een pad.
is gevonden bij de verzorgingspost. Je gaat eraan. We gaan die challenge slopen. Nog 15 kilometer. Paso del Boscayo. Bovenop de Paso del Boscayo. Post 2, waar ik koffie kan halen. Paso de la Era zit erop. Hey! Moet je kijken, zo staat de chips overeind op deze hoogte. Vloggen. Hoe gaat het met je? Goed. Ja? Ik denk de Bernina pas. Scott komt ons even voorbij. Op de tijd gaat fietsen. Fucking sneeuw. Ik dacht het is de Bernina pas. Niet hè. Dit is dus wel. Paso del Bernina. Check! Nu alleen nog maar naar beneden. Lekker hoor. We staan aan een meer in Silva Plana. Het is zeik weer. We gaan nu een hapje eten. Ik ben benieuwd. Gewoon voetbal kijken. De heater staat aan. Het is namelijk gewoon fucking koud. Het heeft net geonweerd, geregend. Hopen dat het morgen maar droog is en niet al te veel regen in ieder geval. We zijn in Zwitserland. Vandaag ging prima. Prachtige rit.
top morgen. Morgen is het iets minder vroeg dan.